Sjenky Knecht staat bekend als een grillige rieder. Hij wisselt topprestaties aan met vreemde missers, maar is wel de beste shorttrekker van Nederland. Soms kan hij wel eens toch oermacht uitschakelen worden. Sneun bij de kwalificatie op de 1500 meter pruts Knecht een van zijn ijzers. Ik ging in principe best mooi, maar in de hele finale raak ik iemand door zijn schaats, de brust mijn schaats. Ja, dan moet je gewoon houden en dan mag je naar het vierde. Dat weet je gewoon, dus ja. Maar ik heb wat een foutje maken. Ik heb mijn eigen reservemateriaal bij me. Dus toen ben ik ondertussen neem naar huis geweest om het spul op te hellen. En ja, zo ben ik weer aan de 400 meter verschenen. En Sjenky pleert hem alsnog voor de 400 meter. Boenscoach Jeroen Otter weet dat het bij Sjenky Knecht wel eens wat oorzaak gaat en kan de humor er ook wel van inzien. Je ziet het vandaag ook weer. Je verwacht veel en dan komt het er net niet uit en dan, soms verwacht je het niet. Het is net een Houdini soms op het ijs. Helaas, dit weekend is niet zijn weekend. Het NK bestaat uit 4 finales. De 400 meter, de 1000 meter, de 1500 meter en de afsluitende 3000 meter. Sjenky mist dus de 1500 meter en zocht zijn grote concurrent Niels Kerstholt winnen en 34 punten pakken. Maar Knecht zocht nog altijd kansen. Ja, alles is mogelijk zelf. Hè? Als ik alle 3 afstanden win en hij weer alle keer in het tweede, dan win ik nog. Dus ja, hè? We willen het maar zien, maar alles is mogelijk. Een andere Friese topper is Daan Breusma. In Shanghai won hij brons op de 400 meter bij de World Cup. Maar zo'n die tijd is hij fysiek een stuk minder geworden. Voordat we naar Azië gingen, eigenlijk een beetje te bad dingen. En ja, ben ik een beetje overtraind, is het waarschijnlijk hoor. Maar ja, ik ken de lange afstand. Dus na 4 rondjes ben ik al boem. Dat schommelt al een maandje of zo met hem. Vlak voor het vertrek naar de wereldbekerwedstrijd in Azië had hij moeite voor lange afstanden, voor herstel. Uiteindelijk, technisch is hij heel goed gaan rijden, dus hij pakt wel een medaille op de World Cup in Shanghai. Maar het herstel, dus het constant herhalen van wat langere afstanden, dat is heel moeilijk voor hem. Breusma maakt dit NK dan ook rennen litten en hoopt het Oetraïe weekend op het EK weer fit te wijzen. Dan de hele finale 400 meter met Sjenky Knecht en dan gaat het voortdaliks in de eerste bocht al mis. Knecht wordt onderuit rijden en zocht zijn tweede finale ontdiggels vliegen. Ik ben heel goed voor mijn man, dus dat is voor mij echt een opsteker. Maar ja, die jongen voor me valt en ik val erin en ja, dan is het gebeurd. Ja, het gebeurde naar mijn mening allemaal voor het kopblok en dan jaren ze weer om te schutten. Dat wil ik aan de starten, maar dat ding net. Had hij het wel moeten doen eigenlijk? Ja, als coach zeg je ja, dat had je moeten doen. Het is in de spirit van de sport denk ik dat je als official je niet een stempel wil zetten op een evenement. En ik denk door niet terug te fluiten, dan is die stempel misschien net even groter dan ik had willen zien. Soer dus voor Sjenky Knecht die het al 2 finales mist. En mij nog maar 2 finales te gaan is hij kansloos voor de eindzege. Hier op het 1000 meter pakt hij zijn eerste punten. Hij werd treden en had nog misschien wat zicht op een bronzen plak. Maar dan moet alles kloppen in de afsluitende 3000 meter. Maximaal scoren en de concurrentie die moet punten lezen. En dit is de start van die 3000 meter. En 3 man verlenen bij de groep wij. Waaronder dus Sjenky Knecht, Koen Hakkenberg en Itzhak de Laat van Trias. En die 3 man die binnen in een paar rondjes tijd weer bij de groep en pakken dus een volledige ronde. Sjenky Knecht docht hele goede zaken. Na 1000 meter wint hij ook de tussensprint en dat levert hem 5 bonuspunten op. En aan het eind komt hij als eerste over de streek en weet alsnog op de valreep een bronzen plak te winnen. Achter kampioen Niels Kerstholt en Freek van der Wart. Christian Bukkering had liekevolle punten als Sjenky, maar werd toch vierde. Degene die nu tweede stond, die 47 punten en ik hier de tredje. En ik had ik alle punten pakte die de volgende pakken en hij was vierde. Ja dan, wie hem in liekevolle punten, maar ja, ik ben de laatste afstand. Dan tellen die zwidder en dan wil je tweede in het klassement, zou ik dat een beetje berekenen. En het klassement krijgt nog een gouden rondje, want de 5 kilometer achtervolging wordt woen terug het team van Jereveen met Daan Breusma en Sjenky Knecht.